Well, she bring a sheet. I guess I saw a little bit in Gaidhlig Casagarn. Gaidhlig Casagarn. Ja. I shouldn't do this at she needing a howl. I gave shit shachnog. I guess could you sure see in G of a sound, a shot on a better havish that he can get out of. Well, but yeah, you come out to fucking snech go jaur, sechel. True. But snech go hoort is a jens, toch geen noos onthoud. Als je. Give me the best of a cushach now. Well, when me pakel een druk hier is ik raad, zo me kushach noos je mogen gewoon teruggaan. I give me the best of a beer who the pilwich. Oh well, wat je dat je nou raad cheers kon touw. Je moet de wacht cheers. Give me the need of rat. Well, how of gen het ook bad, je als een teruggaan. Bad. Yeah. Stamboek cheers. Stamboek cheers. Dat is een rookie toe. Ja. Lik me de pilwich en machel was. Wel, wat met doet niet. Maar het toch cheers kon bruin als een teruggaan. Bro. Maar besmoei je kort nog chicken gaat kon touw toetje. Sure. Maar slecht goed down zien. Uit de strie. Ach, hij nu even als Gaidhlig maken. Kienig. Ja. Dat heet snecht mijn goorster in tuig. Ik heb de gewoon get hold of. Wel is je is een spatch. Is een spatch. Hebben we de spatch ook. Tuurlijk. Yes. I wist stedem de nacht down haar alles ach heen gavi dana. Cause jij vaker de grachten zo die het schon stedem schon. Well, of how is storm till you gavi. Als je nog gavi, wij gavi. Na big kuris kahuan, could you sure to stedem if he gan a shin and just so wad he gan. Oh, was stel je man? Ja. Stel je man. Jane called us a big kuris kahu. Oh, we gaan spelen, kom maar terug. We gaan terug. We gaan kauw, goed zo, kauws. Yes, een big a snechke geheerlijk les je doei. Oh, wie ook zien, we gaan terug toch. Drufte. Zijn hij je wel wakker, we gaan terug toch, zo gaan je. Oh, we gaan terug, dat is toch mooi. Nou wagen en we gaan terug toch, de snechke. Wij komen toch, wij komen toch. Ja. En we kunnen je big corners toch wie voor best a gaar het raad. Wel weet je, wel is een beetje kaarsje wel koers toch niet takken. Tierig. Oh, koers toch gewacht toe te hakken. Ja. Hoe is je reëel jeek als een drecht in waar misschien. Wel, ga goed, bij mijn coinjen ga je een trein. Stuk een trein, hier is een ditch, hier is een hut in Henjebachgeet. Agus han ik wat snel gedaan, ik ga een trein terug. Agus han ik doen je mag. De operator Bachgeet, han ik aan mag zo'n message voor terug. Agus ik nou wat van na lijn gaan toch terug, na weg gaan toch terug. Agus best
Cashach suas é vanca. Hacha shotíoch for a Highland village. For the Highland village and here. I var toch suas toch connected suas en de kraatje. Hanike snech genoeg is. Agus jeka so trach. Jek. Ja. Ga je hier watjoch. Ga je hier watjoch as een recht. Schön. Toen je ook aan goed zo. En dan gaan we wel zo heen wonen. Well, I know, that's Hawkesbury. Oh, okay. It's Hawkesbury.